come back to soup. Super Mario Maker will come back to soup. Dashy baby, wat doe je daar joh? Yo mensen, mijn naam is Link en zijn naam is Dashy. En vandaag spelen we weer Super Mario Maker 2. De aller laatste aflevering van het verhaal, als het goed is. We zijn namelijk op 80%. We hebben nog genoeg taakjes op te lossen en allemaal andere sidequestjes te doen. Maar er zijn weer genoeg taakjes te doen en dat gaan we zeker weten doen. Maar de vraag is, hoeveel likes hebben we gehaald op de vorige video? En dat is... Nou, lekker weer bezig. Wederom weer die 10.000 likes. Kijk eens, hoe doen jullie het er altijd? Is dat prachtgoos is. Zullen we deze aflevering ook gewoon weer lekker 10.000 likes halen? Laten we er gewoon lekker in, weet je. Mario, ik heb nieuwe taken voor je. Lekker bezig, gozetje. Ik zit trouwens te kijken, hè. Kijk hoeveel verschillende mapjes ik nog moet doen. Het zijn er echt heel veel. Ik denk uiteindelijk dat het kasteel wel 100% gaat worden. Maar dat het verhaal dan nog niet klaar is. Maar dan gaan we wel eventjes kijken. Oh, de lava is rising. Dan kunnen we er sowieso wel een dingetje mee doen. Dat we dit uiteindelijk weer gaan oppakken en doen we het om de week. Gewoon één keer per week en die andere week doen we gewoon... Nou, niet per se om de week, maar dan doen we gewoon één keer. Oh god, eventjes even concentreren. Even de munten pakken. Toppie. Oké. We rennen. Dat is zeg maar gewoon één keer in de week doen we gewoon weer munten. Eén keer in de week doen we dan dit. En oh my god, wat is dit allemaal voor wildigheid. En de andere doen we gewoon andere soort video's. Namelijk ook van... Oh, ik kan je vertellen, volgende week kan ik je wel spoilen. Als het goed is op de dinsdag, ik weet niet 100% zeker, maar ik denk wel op de dinsdag... komt er een soepvideootje online. Samen met je boy Jonesy. The one and only Jones. Niemand anders, niemand meer, niemand minder dan echte Joostpultspel. Ik ga hier gewoon even wachten. Ja, jeet. Oh my god. Dit is wel een time mapje, zeg maar. Ik ga voor de munten. Oh mijn god, ik had het gegeten gedaan. 50 munten, dat zijn zoveel munten, ouwe. Ik ging er gewoon voor. Volledig. Oh my god, dat je het ook gewoon af en toe niet... Oh my god, ik wilde springen op hun... Ouwe, dit gaf zoveel munten. 155 meer. Het zijn 355 munten erbij. Maar wat ik dus bedoel is dat we gewoon één keer per week verder gaan met het verhaal. Aangezien er nog zoveel mapjes te doen zijn. En dan gaan we gewoon één keer per week gaan we of wat fewer levels doen. Gaan we wat leveltjes doen die ik zelf heb ontdekt. Of er komen wat video's dan samen met Joost. Of misschien met andere YouTubers waarin we samen met Super Mario Maker gaan spelen. We zien het allemaal vanzelf wel. Het wordt allemaal in ieder geval hartstikke leuk. Tot nu toe heeft gewoon elke Super Mario Maker video die tikt gewoon die 100.000 views aan. En dat is gewoon hartstikke lit, neef. Oké, wat is hier allemaal gaande? Ik heb een helmpje op. Ik heb een helmpje. Hey makkertje, ga jij eens even... Oh, ik heb hem verkeerd gedaan. Ik moest hem omhoog gooien. Even omhoog gooien. Hij moet die chain chompie moeten doodmaken. Hallo, ga je even goed omhoog? Dankjewel. Ah, ik ben mijn helmpje kwijt. Oh, we konden hier ook gewoon een nieuw helmpje krijgen. Weet je wat? Weet je wat? We een helmpje nemen ons wel gewoon mee, weet je wel? Nemen ons wel gewoon mee. En gewoon backup helmpje. Is altijd handig. Zo, jij gaat er omhoog. Dan ga je eventjes de ding eventjes kapot maken. Kom eens hier, makkertje. Klonk. En dan ga je nog verder omhoog. Ah, nee. Ga verder omhoog, kijk. Ja, top. En dan ga je weer go. Lekker bezig, gozetje. Dit is wel een leuk leveltje op zich. Dit zit gewoon lekker prima in elkaar. Maar ik moet trouwens zeggen dat jullie, zeg maar, als kotetjes die, zeg maar, gewoon op de planeet aarde rondlopen, dat jullie eigenlijk al best wel goed zijn met mapjes maken. Want ik heb echt wel mapjes van jullie gezien. Ook op stream heb ik er een paar gespeeld. Jullie zijn echt gewoon lekker bezig. Ik ben gewoon hartstikke trots op jullie. Ik ben gewoon een soort van trotse vader, joh. Ben ik gewoon zelfs geworden, joh. Gewoon een soeppapa. Au, dat bedoel ik dus. Dan hebben we dit extra helmpje bij ons. Oké, we zijn er weer kwijt. Weet je wat? Ja, weet je wat? Stickeren. Nee. Ik wil wat hem nodig voor deze 10 munten. Man, oh man. Ik voel de hype. Oké. Ga erbij. Get the hell out of here. Get crushed, baby. Wacht. Did I fuck it up? Oh nee, niet per se. I didn't fuck it up. Oké, ik dacht even dat ik die clowncard nodig had om de finish te bereiken. Gelukkig niet! 256 munten. Oh, het is een onderwater level. Daar heb ik zo geen zin in. Dat is stink level, weet je wel. En ook nog een autoscrollen. Jemig zeg. Oh, wat is dit nou weer? Oh, het zijn allemaal van die vuurdingetjes. Hoe kan dat nou weer onder water, joh? Oh ja, en trouwens voor de nieuwsgierige mensen die nooit mijn streams kijken. En of mij gewoon niet volgen op social media. Ik ben ook trouwens bezig met een mappie die ik, zeg maar, voor Joost aan het maken ben, hè. Gewoon voor de enige echte Jones. Oh, dat gaat echt wel lid worden. Het wordt een puzzelmappie. Echt hartstikke leuk. Gewoon een puzzelmappie. Ik heb voor het eerst een puzzelmappie in mijn leven gemaakt. En hij is, denk ik, af. Ik moet nog heel veel mensen even laten playtesten. Kijken of hij überhaupt goed is en zo. Maar dat kost zoveel brein, jongen. Gewoon brein in het algemeen om dat gewoon te maken. Dat is zo moeilijk. Maar ik wil ook gewoon dat het gewoon een pittig puzzellempertje was, weet je wel. Niet zo echt zo denk van, oh, die heb je wel binnen een kwartiertje. Nee, je moet je gewoon urenlang mee struggelen. En dat is gewoon mooi. En ik denk eigenlijk wel dat ik dat een beetje heb bereikt. Maar dan moeten we even gewoon zien. Even aankijken, weet je wel. Nee, doei, vuurdingetjes. Oh god. Oh god. Ik wil die extra munt hebben.
Geef me die extra munten. Dank u. En deze munten wil ik ook graag hebben. 10 extra en heel veel leventjes. Ik heb nu gewoon 13 levens. 228 munten erbij. En de oostvleugeldeuren, die zijn gewoon helemaal compleet. Lekker bezig. Oké, dan moet het dakje daarvan nog eventjes gemaakt worden. En ja, dat klopt. Kost 1000 muntjes. Dat heb ik zeker weten. Kost denk ik ook 3 of 4 beurten. En dan is eigenlijk het kasteel, denk ik, ja, dat kost 4 beurten. Dan is die ongeveer af, toch? Ik zie dat de mapjes zijn nu al tot 82 gaan. Ik denk dat er in totaal 100 van deze mapjes zijn gemaakt. Dus nog genoeg verhaalcontent. Oké, we moeten al deze... Oh god. Ik wil graag dit ding hebben. Nou, wat is... Het lava stijgt zelfs. Wat is dit nou? Oké, dan gaan we ze maar op deze manier even doodmaken. Oh god, deze is niet dood. Die is niet dood. Oh god. Die waren niet dood. Oh, ik kan even wachten. Oh, ik ga even lekker wachten, joh. Oké, ik heb nog wel 10 seconden. Dus dat is een beetje naar... Go. Wereldrecord, baby. Wereldrecord. Lekker, wereldrecord. Af en toe zo'n snel leveltje tussen. Is ook wel lekker. 163 munten. Oh, we zitten in een nieuwe Mario Jones. Oh, wat lekker. Oké, op tijd springen. Ja hoor. Ik heb deze echt geoefend, jongen. Al die muntjes even oppakken. En dat 3 keer tikken en dan verandert die. Nou, pak even de katbelletje. Lekker, dan wachten we er niet eventjes op. Gaan we voor die extra munt natuurlijk. En want munten, dat is geld. En als Don aan geld denkt, dan ja. Ik ben natuurlijk ook wel zijn broertje. Dus wel belangrijke dingen. Zo, dan gaan we eventjes op. Zo, hier zo. Oh, het is een rode blad. Gaat even wat ik allemaal doen. Dat ik net get over it wel, joh. Dat je echt gewoon helemaal naar beneden dieft. Ook allemaal geldjes. Hey, stinkding. En gewoon een klein makketje ben ik nu gewoon. Ja, en hoe ga ik hier langs? Die kan ook op zijn kop staan natuurlijk. Hey, die 10 munten wil ik ook. Klonk. Allemaal mol meer munten. Beetje lastig deze dingen. Oh, ik moest gewoon even wachten. Oh, ik zag die plant niet. Oh, wat kut. Ik heb nog maar 45 seconden. Ik heb geen power-up meer. Krijg ik hier een power-up uit? Jazeker. De Himpiti Tinker Tinti. Oké, we moeten daar een pijpje blijkbaar in. Maar ik heb zo'n gevoel dat hier meer munten zitten. Oh god, ik val helemaal naar beneden. Oh, ik val nog meer. Oh, wat ben ik aan het doen? Dit is echt get over. Ik val helemaal naar beneden, joh. Ik ga dood, let op. En klonk. Ik weet nu al gewoon mijn zwakte. Wat ik gewoon het slechtste kan. Dat zijn die knipperblokken. Deze. Dat zijn echt dingen die ik het slechtste gewoon kan timen. Of in het algemeen nu wel iets mee kan doen. Het is echt vreselijk. Oh ja hoor, ik zei het toch. Er zijn zoveel munten daar. Are you kidding me, gozer? Kom op. Ga even omhoog. Ja. Oh god. Oh, ik ga echt dood door dat ding. Wat een naar ding. Oh, wat een naar ding. Nevermind, ik heb nog maar 10 seconden. Oh god, ik ga weer neer. Nee. Oké, snel. Ja, go. Ik heb nog 2 seconden. Nog 3 seconden. Oh mijn god, ik ben echt weer aan het verpesten. Ik ben weer aan het verpesten. Go, Link. Go, Link. 0 seconden op de tijd. Echt, jongen, ik ben met die tijdblokken aan het kutten. Maar wel weer 254 munten erbij. Zie nou weer, joh. Oh, nee. Nou, weet ik niet wat ik erger haat. Is die achtervolgende muntieschoempies. Oh, wat doe jij nou? Waarom ga je nou weer van me weg, makketje? Nou, of ik die nou meer haat, of dat ik... Nou, oh mijn god, zijn er meer. Er komen er meer uit. Are you kidding me? Ga weg. Of de tikkende tijdbommen. Dat weet ik dan nog niet precies. Daar moet ik nou even over nadenken. Oh, het zijn er ook echt zoveel. Oh mijn god. Nee. Ga me niet pakken. Ga weg. Kunnen ze hoog springen? Kunnen ze niet. En die mushrooms zijn ook gewoon bang. Waarom zijn ze bang voor mij? Het is even een normaal gozertje. Ik pak je altijd op. Ze zijn altijd goede vrienden geweest. Ik snap ook niet trouwens waarom er steeds maar eentje uitkomt in plaats van meerdere. Dat weet ik alleen niet. Kijk, ik ben alweer een keertje geraakt. Ik ga niet voor die munten hier zo. Het interesseert me echt vrij weinig. Dan ga ik weer dood. Heb ik geen zin in. Nou, ik weet dan in ieder geval de 2 dingetjes die ik niet leuk vind in Super Mario Maker. En dat zijn de mushrooms die je achtervolgen. En de blokken die om de zoveel tijd aan en uit gaan. Maar we hebben weer 271 munten erbij. Ik moet 50 munten verzamelen. Oh mijn god, wat is dit nou weer? Ik wil ook grote Mario's. Oh, dan moet ik sowieso even hier naar binnen. Of, oh, let op. Klonk. Oh god, wat is hier allemaal gaande? Ik ga gewoon naar pijpen lekker. Niet in. Oh, of ik neem... Ik ga die wel even groot zijn. Lekker joh. Pakken we gewoon alle munt even hier. Dan hoeven we die pijp niet in te gaan. Dan hebben we gewoon het wereldrecord. Dat zou super sick zijn. Oké, daar zijn ook nog 3 munten. Hier zitten de 10. Die kunnen we als grote Mario kunnen we gewoon hebben. Die kunnen we gewoon hebben. Gewoon springen. Zo, klonk. En die hebben we. Toppie. En dan hebben we de clownkartje in. En de laatste 3 munten zitten daar. En got him. Let's go. We gaan eruit. Let's go. Whee! We got him. Easy. 203 munten erbij. Het kasteel zit alweer op 90%. Maar de oostvleugeldak is nu af. Dus ik ben benieuwd hoeveel procent we nu hebben. En wat we überhaupt nog aan dit ding moeten gaan maken. Want er moet nog 10% iets eraan gedaan worden. Nog 9% in dit geval. En nu. In ieder geval dat Toad een beetje van slag is. Oh jee, dit is niet best. Wat is er nou weer? Maar we hebben een probleem. Wat is nou je probleem? Oké, geen paniek. Vooral geen paniek kun je dit eventjes lezen. Maar hou het voor jezelf. We gaan even kijken. Oh nee. Vermijd de totale catastrofe. Wat is dit nou weer, joh? Alle bouwvakkers zijn ontvoerd. Ja, maar wat de...
Wat zie je allemaal toe tijdens jullie lunch? Weet je wat het ook gewoon is, weet je? Ik zit hier ook gewoon even. Oh, een soort van muntensysteem, maar dan zonder munten, hè? Nou, laten we als eerst hierin gaan. Dan moeten ze alle 5 zien te redden. Dan hebben we er hier alvast eentje. Helemaal toppie. Dan kunnen we hier naar boven. Kunnen we deze ook redden? Dit is voor mij helemaal geen moeilijk mapje, moet ik zeggen. Oh, yikes. Oké, Toad. Ga maar weer zo doen, hè? Waar ga je heen, Toad? Kom maar met mij mee, hè? Makkertje. Het lijkt een boeien ook. Zit hij wel lekker achter me aan, joh. Nou, ik zeg dat wel, maar straks die spant gewoon weer. Hey, makkertje, dankjewel dat je bent. Dat is toch bij het einde gewoon weer oppakken als ze terugspannen. Dus dat maakt helemaal geen rol uit. Ik val deze vuurtjes ontwijken. Deze 10 munten we natuurlijk ook even hebben. Juk. Ook even doorheen. Dan moeten we even de laatste hier pakken. Of moesten we er 4 verzamelen? Of moesten we er meer? Zo, dan gaan we hier even langs. Jij maakt dat allemaal kapot. Dankjewel voor het kapot maken. Toadjes, kom maar mee. Ja, jeet. We hebben er nu 4. We moesten er 5 hebben. Ik en mijn Toad, baby. Ik en mijn Toad. Maar ja, ik moest hier nog verder lopen. Ik weet dat ik hier nog heen moet. Let op. Hier zo. Hij zit hier de laatste Toontie-Loontie. Lekker hoor. Zo, dan ben ik ook nog Big Mario. Ik heb het echt even gezellig. Me and the boys, baby. Me and the boys. Gewoon echt 2 man te veel. Maar dat maakt niet uit. Het is gewoon hartstikke gezellig. Volg mij maar. Wordt hartstikke leuk. Oh, 30 munten. Die wil ik wel. Lekker hoor. Zo, dan gaan we hier even heen. Oh, allemaal munten. Geef mij die munten. Even rustig langs. Hopelijk worden jullie niet geraakt. Dat zou ik een beetje jammer vinden. Heel chill. Dus voor mij hebben we het gewoon... Nee, het is een heks. Ik hou niet van heks. Ik zag 2 heksen samen seksen. Oh, het was een wonder. God dang it, Toad. Waarom moet jij nou weer geraakt worden? Je verpest weer iedereen. Oké, dit is wel echt heel erg makkelijk. Maar dat is wel heel erg leuk. 159 munten erbij. En de kasteel is gewoon af. En al de makkertjes, die spannen gewoon weer lekker terug waar ze horen, joh. De Toads zijn gered. Toadette, het kasteel is klaar. Wat nu? De bouwvakkers zijn eindelijk terug. Het was eerder een plasvakantie dan een plaspauze. Hoe dan ook, dat oostvleugeldakje is af en het is precies zoals ik het had voorgesteld. Het perfecte kasteel. Mario, het is fijn dat jij aanwezig bent voor dit historische moment. Tijd om iets nieuws te bouwen. Wat gaan we nou weer bouwen, joh? We zijn toch al lang klaar? Glas in loodraam? What? Ik heb ook 149 munten tekort. Ik heb bijna genoeg. Oh, wat is dit nou weer? Dit is weer zo'n donker level. Je hebt helemaal geen zin in, joh. Dit is gewoon veel te spooky. Oké. Ik zie niks. Ik heb geen idee wat er gebeurt. Ik zie daar dat er een koempie tloempie hier wil landen. Daar heb ik even geen zin in. Dat doen we gewoon eventjes niet. Daar zeg ik gewoon nee tegen. Stop daar maar gewoon mee. Oh, we hebben licht. Hey, lichtmakkers. Oh my god. Oh, en nog meer licht. Ook als ik een muntje pak, krijg ik gewoon weer licht. Maar ik weet nu dat daar de... Oh mijn god, dat daar de 10 munten zitten. Ja, die kan ik never nooit van mijn leven pakken. Ik kan die gewoon pakken met mijn leven. Let's go, baby. Let's go. Oh, die wil ik ook graag hebben. Dankjewel. Hier hebben we ook lekkere muntjes. Maar oh, wat is... Ja, maar dat is offscreen. Offscreen kills. Die tellen niet. Dit is heel naar. Dit zijn de nare mannen. Hey, een muntje. Kan ik alsjeblieft klaar zijn? Ik heb geen mushroompje meer. Ik ga hartstikke... De boot bijna. Oh nee. Oh, je kind. Ik zag daar een 50 muntje. Hoe komen we aan dat 50 muntje? Ik heb geen idee. Die wil ik wel heel graag hebben. Misschien moeten we dan heel erg daar staan. Dat kan toch niet? Oh, misschien als je een shell had... Oh my god, ik ging bijna dood. Als je een shell had meegenomen, helemaal vanaf het begin, had je die kunnen gooien. Maar die had ik niet meer. En wat we wel hebben is 189 munten. En in ieder geval genoeg om dat stinkraam te maken. Hoppakee. We hebben glas en loodraam. Weet je het zeker? Ja hoor. Hoeveel procent krijgen we erbij? Of moet dat weer ook helemaal gemaakt worden? Zeker weer. Oh, Toad er lekker 5 beurten. Wat hebben we hier? We moeten gewoon een beetje aan de muur huggen. Wat munten pakken en tevreden zijn. Oh, ik heb nu een gevoel dat het water, of in ieder geval de acid die eronder zit, dat hij een beetje gaat stijgen. En dat ik dan weer een beetje de lul ben. Ik zie het al helemaal voor me. Of hij is aan het zakken. Dat kan ook. Dan moeten we gewoon langzaam opzeilen. Kan ook. Dat is prima. Dan wil ik wel even een mushroompje hebben. Voel ik me toch wel even een tikkeltje veiliger. Zo, even langzaam weer verspringen. Even volledig daarin. Geef niet, joh. Kunnen jullie er even komen? Hey, makketje. Wil je hem eventjes meenemen? Klonk. En dan wachten we eventjes hier lang. Want we weten nog heel veel ondergrond is. Heb ik de 10 munten? De 10 munten hebben we. Oké, daar is een saw. Dat is een beetje engetjes. Oh, yikes. Big oomf. Ik had nog langer boven moeten chillen. Ik kan die mushroom op zich wel iets langer willen hebben. Dus dan gaan we die eventjes ook gewoon even houden. Oké, hier hebben we die saws weer. Ik ben al meteen mijn mushroom natuurlijk kwijt. Is heel vreselijk. Nou, daar gaan we. Dat gaat prima. Dit ging goed. Dit ging uitmuntend. Ging prima. Dan moeten we dit dingetje even aanraken. Waar gaat hij helemaal heen? Oh. Oh, dan kunnen we tegen hem aan jumpen. Anders is hij niet breed genoeg. Oh, dit is chill. Dit hebben ze leuk bedacht. Ik zie dat 30 munten. Kunnen we die pakken?
Waarom wil ik er maar voor gaan? Dus hebben we de sauce. En we zijn nog niet geraakt. Just sauce. Raw sauce, baby. Raw sauce. Oké, dit is echt heel chill. Dit moet ik houden. Dit moet ik gewoon houden. Gewoon mushroom pea. Dan ben ik gewoon tevreden. En dan gaan we... Wat ben ik aan het doen? Wat ben ik allemaal aan het doen? Oh, ik haat het level. Daar gaan we, daar gaan we, daar gaan we. Hopelijk concentratie voor mij. Pak die 30 munten. Steek in je huid. Ik wil die eens niet hebben. Ik wil die niet eens hebben, nee. Gaat prima dit. Gaat helemaal prima. Waarom ben ik die munt aan het pakken? Ik moet die munt helemaal niet pakken. Oké, ik pak die munt toch wel. Oh my god. Ik haat het level, ik haat het level, ik haat het level. Heb ik maar alsjeblieft gehaald. Zeg alsjeblieft dat ik hem heb gehaald. Zeg dat ik hem heb gehaald, please. Ja, beter houd ik van mij. Nee! Het gaat door, het gaat door. Wat ben ik aan het doen? Ik deed er langer over dan ik wilde. 258 munten erbij. Oh, er zit een zonnetje achter ons aan. Dat vind ik echt... Echt even naar huis. Een zonnetje door je leveltje. Dat kun je echt gewoon niet maken, gozer. Wat ben je allemaal aan het doen dan? Het is gewoon echt de definitie van, hey, mijn leveltje. Stik erin. Ik heb het gevoel dat hier ook een power-upje in zit. Er steken al deze muntjes in. En het was een leventje. Oké, ook prima. Er is een grote kompietroloempie achter ons aan. En ik zie 10 munten en dan moet ik er weer van gaan. En dan pak ik ze weer. En dan komt die stinkzonde weer aan. Oh, en dan komt nog ook een mol. Er komt gewoon een mol. Wie dacht bij zichzelf bij Nintendo van, hey, laten we mapjes maken en dan een mol doen. Nee, niet alleen een mol. Laten we 2 mollen doen. Maar die tweede mol, hey, laten we die vleugels geven. Dat is leuk, ja. Of nee, nog een derde mol. En die heeft vleugels, maar hij is ook groot. Perfect, Nintendo. Level design, man. Waar ontbreekt het nou toch? Nou, laten we maar gewoon lekker op deze rechterkant staan. Ik zie dat hier munten zijn. Ik wil graag de munt hebben. En daar is ook munten. En nog meer. En zit hier, zit in. Oh, maar dat is wel heel sick. Oké, okay, kom maar op, Patty. Ik moet zo met gretig zijn van munten. Nou, nu gaat het denk ik wel prima, hoor. Oh, zonnetje, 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 stop. Zonnetje, ik word bang voor je als je zo lang gaat trollen. Stop. Ik ben gewoon een beetje bang. Oh, dat hij ook ging killen of iets in de richting. Hij zit wel een keer zitten eronder. Dus op zich kan ik het wel overleven, zo. We moeten het gewoon chill houden. Vooral dat kopje, weet je wel. En ik hoop dat het level bijna voorbij is. Want dan heb ik weer lekkere munten erbij. Dat gaat helemaal goed komen. Dit ding gaat wel lekker ronddraaien. Ook helemaal goed. Wat dan? Wat ben ik allemaal aan het doen, jongen? Het is vandaag echt niet mijn dag. Oké, nu moet ik gewoon eventjes gewoon niks doen. We doen nog even een lekker rondje van de zaak. Helemaal toppie. Pakken wat extra munten. Springen weer naar boven. En dat is weer zo'n dingetje dat we echt gewoon net bij de finish waren. Ik kan hier gewoon even af en toe niet tegen. Dat ik net vlak voor de finish doodga. Dat is gewoon vervelend. Dat is vreselijk. Dat is gewoon een beetje de nare mannen. En dan pakken we gewoon... Ze trolden me. Ze trolden me, die 10 munten. Ze trolden me. Dit was een troll level. En dat kan je niet maken, Nintendo. 269 munten er wel bij. Ah, dit is een speedrunnetje met de auto. Lekker hoor. Kom maar hier met dat autootje. Zo, autootje hebben we. Let's go, baby. Let's go. Drive in my car, baby. Just how I want it. Just how I need it. Let's go. En we gaan weer terug. En we springen omhoog. En we gaan weer door. En nog een jump. En nog een jump. 10 munten erbij. Let's go, baby. En we gaan weer verder. Dit is de beste speedrun in mijn leven, joh. Dat is hartstikke lekker. Ik vind echt dat autootje best wel... Ja, ik ben er gewoon geen fan van, weet je. Ik ben er gewoon geen fan van. Dat is niet slecht. Dat is niet goed. Het is gewoon... Het is er, weet je wel. Leuk dat hij er is. Maar we kunnen ermee leven. En dan gaan we gewoon eventjes een leveltje mee doen. Dan gaan we zelf nooit meer een mapje spelen met... Ik sprong. Een mapje spelen met een autootje. Hier moet ik gewoon helemaal niks doen. Oh, dit ding moet ik gewoon overheen springen. Hugloonk, goodbye. Oh, nee. Over jou ga ik even springen. Met munten, dankjewel. We zijn bijna bij de finish. In 3, 2, 1. Oh my god, hou in de hel. Ik voel het gewoon aan wanneer ik dicht bij de finish ben. Meestal ga ik dan te dood. 217 munten erbij. Pak tenminste 80 munten en bereik de finish. Oh god. Oh, wat gaat die allemaal gebeuren? Oh, we zitten gewoon lekker op zoiets. Chill. Dan moet deze omhoog gooien. Oh nee, ik wil hem omhoog gooien. Oh, het wordt ook steeds... Oh, god dang it. Oh, god dang it. Hé, een leven. Dankjewel. Oh, dan wil ik 10 munten hebben. Nou, ik kan het... Af en toe gooi ik hem gewoon niet lekker. Oh, wat ben ik allemaal aan het doen? Oh, wat ben ik allemaal aan het doen? Ik krijg echt gewoon niet genoeg. Oh, wat ben ik allemaal aan het doen? Dit is helemaal niet chill. Wat ben ik allemaal aan het doen? Help, help, help. Ik... Wat gebeurde er? Controle pakt ook gewoon niet lekker dat helmpie. En dan gooi je hem gewoon niet lekker omhoog. Nu doet hij dat lekker wel. Dat is hartstikke fijn. Oké, die dingen moet je trouwens ook eventjes aanraken. Want anders raak je gewoon een stukje kwijt, zeg maar. Dat is ook niet chill. Oké, en deze gaan we ook eventjes raken. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee, nee, nee. Je gaat niks lopen voor mij. Kijken of die 10 minuten nu wel kan raken. Ook niet. Jammer, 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 jammer voor jullie. Stink op met je hoofd. Oh, god. Je hebt wat muntjes gemist. Go. En go. Full go. En nog full. Oké, die kunnen niet full goen. Oh, go. Ja, ja, ja. Feitig. Oh, een perfect tussendoor, jongen. Perfect. Wat? Oh, ik had geen helmpje meer. Jongen, ik had hem gewoon. Als je gewoon 30 munten hebt en je hebt die laatste, dan heb je hem gewoon gehaald. Zo, deze hebben we ook eventjes. We hebben al 33 munten.
Dan gaat dat toch lekker, jongen. Dat gaat perfect dit. Klunk, klunk, klunk. Zo, dan pakken we deze ook munt even mee. Zo. Dan gaan we weer voor die 50. Boom. Ja, ik heb 133 munten. Dat is echt insane, gozer. Oh, dit... Oh, als die hadden meegenomen, dan hadden we nog 30 extra gehad. Als die had meegejuggeld, had dat leuk geweest. Oh, wat spijtig. Oh, wat spijtig. Oh, we hadden de pace weer aangedaan. Oh, ze had even lekker hier kunnen chillen. Heel chill. En als je niet had gehaald, dan kon je dat ding dus pakken. Oké, level zat wel goed in elkaar. 335 munten erbij, dat is echt veel. En het glas en lood is gewoon bijna klaar. Nog maar 2% en nog één hamertje. Dan zit het op de 100. Dan is het kasteel gewoon af. Oh, oh, oh. Are you kidding me? Are you kidding me? Is deze nou ook ontvoerd? Oh nee, hoofdodette. Mario, help. Wat is er nou weer? Is ontvoerd? Een gemeenriks hebben. Wie ontvoert het dan de hele tijd? Oh jee, dit is niet best. Mario, we hebben een probleem. Niks aan de hand. Geen paniek. Rustig blijven. Maar zou je dat even kunnen lezen? Ja, natuurlijk joh. Miauwser. Confrontatie. Die stinkt miauwser altijd. Dit is verschrikkelijk. Hoofdodette is ontvoerd door Bowser. Zonder haar kunnen we nooit het kasteel afmaken. Help ons, Mario. Oh nee, zonder haar kan echt niks. Nou, zullen we het eens eventjes halen, dit allemaal dan? Hoppakee. Geef me die mushroom. Let's go. Bruggetje maken. We gaan even op jouw kopje staan. Maken we gewoon nog een bruggetje. Dan gaan we ook eventjes op jouw kopje staan. En dan gaan we hier nog een bruggetje maken. En dan gaan we ook eventjes op jouw kopje staan. Gaat allemaal lekker dit, joh. Zijn we toch als droomgozertjes zijn we toch allemaal gewoon lekker bezig, joh. Zo, dan gaan we jou ook eventjes ground pounden. En stik op. Ga lekker het lava in. Doei. Oké. Dan gaan we hier ook even lekker overheen. Hier gaan we ook even kijken, even loeren. En dan sliden we gewoon dood. Maar dan zijn we gewoon weer. We zijn er gewoon weer. Lekker bezig, als lekkere makketjes. Zo, dan gaan we deze hier neerzetten. Oh, zit hier een leuke power-up in. Er zit nog steeds zo'n stinkmushroom in. Ik wil gewoon dat kattengedeelte willen we hebben. Over kat gesproken. Hallo, hoe gaan we jou verslaan? Ik heb geen idee. Oké, spreek het laver in. Doei. Dan gaan we gewoon eventjes lekker... van je wegrennen. Hey, kunnen wij hier een power-upje uit krijgen? Ja, dat kunnen we zeker krijgen. Maar niet degene die we willen. God dang it. En nu ben ik hem kwijt. Nu ben ik hem kwijt. Oh mijn god. En uiteindelijk hebben we die kat. Kan je toch krijgen? Of iets in de richting? Oké, we zijn gewoon ontweken. Dat is gewoon prikken. Prima. We krijgen een leven. Oh mijn god. Dit is vreselijk. We vluchten gewoon van hem. Ik denk dat we dus echt een soort echt baas hebben. We hebben een confrontatie met hem. En uiteindelijk vluchten we gewoon van hem. Oh mijn god, dit is een speedrun. We moeten wegrijden. Wegrijden van de Kanti Marionti. Of Marionti. Kanti bouncetje, joh. Hartstikke nice. Oh, mijn god. En dan gaan we... Kan je hier ook op rijden? Dat is echt sick. Oh, mijn god. Ik moest daar springen. Ik moest daar springen. Nee! Nee! Oké, okay, we gaan de speedrun halen. Zonder dat ding. Geen probleem. Oké, wel een probleem. Nieuwe speedrun, baby. Nieuwe speedrun. Nieuwe speedrun. Tactics. We got this, baby. We got this. Oké, okay, misschien toch niet. But third time's the charm, baby. Let's go. We gaan dus hier en dan spring je. Ah, moest je gewoon daar springen, joh. Wat gebeurt daar nou weer? En dan jumpen we hier ook op tijd. Lekker bezig, lekker bezig. Oh mijn god. Dit is allemaal nieuw voor mij. Dit is allemaal onoverzichtelijk. Ja, stinkrat, ga weg. Oh, je moet gewoon omdraaien. Oh, dat wist ik niet. Ja, dat kan ik kunnen weten. Dat is dan een duidelijk pijler. We gaan het gewoon nog een keer proberen. Let's go. We gaan hierheen. We killen hem. En we gaan gewoon... Oké, stikken die 30 munten dan maar. Die hebben we dan niet. Maar we gaan er gewoon voor. Let's go. Stinkratten. Stinkende stinkierantjes. Aboom, aboom. Ja hoor. Oh, wat een heerlijke jump. Hij is wel satisfying deze. Moet ik eerlijk zeggen. Hij is wel satisfying. Deze lekkere race. Hij is dikke prima. We zitten hierin. We gaan met autootje. Kunnen we met autootje? We kunnen niet met autootje. Are you kidding me? Nee. Autootje, please. Don't go. Hij is kapot. We gaan het buisje in. Let's go. Uh-oh. Uh-oh. Is hier een miauwtie? Miauwtie Pounty? Uh-oh. Uh-oh. Krijgen we nu de katpowers? We krijgen geen katpowers. En hier krijgen we ook geen katpowers. Hoe moeten we bouwen? We slaan zonder katpowers. Oh, oké, okay, there we got him. Uh-oh. Uh-oh. Hey. Miauw, miauw, miauw. Miauw, miauw, miauw. Miauw, miauw, miauw. Oké, okay, kan je stoppen, miauw? Oh my god. Oké, okay, kan je even... Ja, ga maar even het laaf in. Nee, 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 nee. Ik ga even langs jou. Dan gaan we eventjes er vandoor. Hey, toedeledokie. Ik ga het pijpje in. Dat is gezellig je te ontmoet. Hij zit daar. Hij zit daar in de achtergrond. Wat is hij allemaal aan het doen? Oh, mijn gute. Oh, daar kan je niet aan hangen als je geen niet-kat bent, zeg maar. Daar kunnen we ook niet aan zitten. Dat is ook een beetje gevaarlijk, hè. Een beetje op zich, hè. Een beetje. Dan gaan we... Ja, ik wil graag de mushroom hebben. Nee, dan ben ik dood. Maar weet je, het is deze Bowser de confrontatie. Niet dat we hem kunnen killen in deze, weet je wel. Kan je eventjes gewoon even weggaan? Dankjewel. Dan gaan we er allemaal lekker weer vandoor, hè. Dan gaan we allemaal ons eigen weg. Oh my god, hij is zo wild aan het doen, deze man. Ik wil graag deze mushroom hebben.
Dan voel ik me echt een stuk veiliger als ik gewoon zoiets heb. Munten. Yes. Dan missen we die 30 munten. Oh yes. Heel fijn. Ik ga hier gaan weg. Toedeledokie. Hier zit hij in. De power-up. Ja hoor. Lekker. We hebben hem. Hier. Sterf jij. Boom. Ik miste hem. Oké. Heel duidelijk. En daar kan ik ook een power-up krijgen, denk ik. En hier krijgen we een powerblokkie. Ja. Go. Oh mijn god. Hij gaat weer weg. Oh, wat zit hij allemaal aan het doen. Hey, makkertje. Oh nee. Nee. Go weg. You're no makker anymore. We having boss battle right here, right now. Yes, ik heb hem geraakt. Oké. Miauw. Ogen dicht. Cat versus cat baby. Dat was weer een raki. Dat was een raki. Dat was gewoon puur onraak. Deze bouw is echt nog nooit bevochten. Dus ik vind het best wel lastig om hem te killen. Maar met powerblokken moet het blijkbaar lukken. Jeet. Dan gooi je weer op zijn bakkes. Klonk. Oh, dat was echt een critical hit. En klonk. Dat was de crit. That crit mattered. Had ik een powerblokje mee moeten nemen? Ik heb geen idee. Maar 50 munten. Die hebben we lekker in de pocket. Oh, dit was zeer. Maar ook zeer huts. Oké, we gaan lekker. Relaxed omhoog, weet je wel. Zoals een poensie. Miauw, miauw. Hey, Toadette. Oh, wat doe jij daar nou weer? We hebben je gewoon gered, joh. Dit is toch wel echt de droom. Sapies. Dat doen we gewoon omdat we samen zijn. Voelt toch wel heel erg goed hoor. Maar waar is ze nu dan? 136 munten. Lekker. En komt ze terug. Ze is terug. Yes. Hoofdtoadette is gered. Yippie. Het is al echt zoveelste keer dat mensen worden ontvoerd hier. Ah, frisse lucht. Eindelijk. Bedankt voor je hulp, Mario. En dan is het glas in lood klaar. Laat het zien. Tijd voor de grote opening. Laat het me zien. Oh, en een extra hamertje. En badabim. Badaboom. En kijk eens aan hoe mooi dit is, jongen. Glas en lood is sowieso best wel mooi. Het kasteel is 100% kasteel is af. Ik ben echt zeer tevreden hierover. En Mario, doe eens even een dingetje. Mario, het nieuwe kasteel is eindelijk klaar. Doe even een yahoo. Het is echt prachtig geworden. Wie weet ga ik als architect wel de geschiedenisboek in. Misschien wel, misschien niet. Maar het is geen tijd voor dat soort dagdromen. Laten we Princess Peach halen. Laten we het even halen. Oh, daar staan we hoor. Met z'n allen. En met z'n allen bedoel ik wij met z'n tweetjes. Op het kasteeltje. Krijgen ze wel lekkere smakket op ons neusje of niet? Oh joh. Wat een plaatje van een kasteel. Die heb ik helemaal zelf gebouwd. Moet ik wel eerlijk zeggen. Alles gefinancierd en zo. Je moet je uit de naad hebben gewerkt. Zeker weten. Zo ontzettend bedankt Mario. Nu wil ik zo'n lekker zo'n smakketje. Oh, kijk eens. Let op. Krijgen we zo'n smakkert? Oh, we krijgen echt een flinke smakkert. Oh, daar doen we het echt voor. Heel erg huts. Dit is zeer huts. Dit is nou echt, daarom spelen we Mario. Als we geen kusje krijgen bij het einde, dan is het eigenlijk geen Mario-spelletje. Kanonnen zijn er. Vuurwerk is er. 100% kasteeltje. Hartstikke mooi. Het is ook wel echt alweer genieten hoor. En Toadette, welkom terug joh. Nou, is dat niet enige? Duifje is er. De racer is er. Stijn is er zelfs. Mijn boy Stijn. De hond is er ook onder. Hartstikke fijn. Stijn, een fijn rijmt ook gewoon. Oh nee, stop, no, stop, nee, alsjeblieft, doe het niet, af, zit, blijf, god dang het, altijd die cliffhangers voor Super Mario Maker, oh, Super Mario Maker 2 komt eraan, of misschien niet, tu, oh Dessie, waar ben je, dit is ons nummer, welkom terug bij Soep, Super Mario Maker, welkom terug bij Soep. Dames en jongens en meisjes, dit was echt prachtig. We gaan sowieso gewoon één keer per week gaan we gewoon verder met de storyline. We gaan alle mapjes nog spelen die er zijn. Zodat we hem echt 100% complete in plaats van alleen het kasteel 100% te completen. Dat komt gewoon één keer per week komt dat online. En die andere keer gaan we ook met andere YouTubers spelen. Of ga ik gewoon wat mapjes spelen die ik zelf heb gevonden. Of misschien wel wat mapjes van jullie. We zien het wel. Vergeet vooral niet hier twee andere leuke playlists van mij aan te klikken. Raak ze gewoon lekker aan. Dan kan je ook allemaal abonneren en merchandise kopen. We hebben allemaal nieuwe producten. Dus ga vooral eventjes checken. Waaronder een link. Armbandje. En namens ik en Dessie zie ik jullie graag bij de volgende soepaflevering. En zeggen nog één ding, dat is later.